geloof je nooit. 3 uur 2018. Gebroken poot. Een koos bestellen. Is dat dan een bus? Kijk. Dat is een trap. Ja. Dat is een gevaarlijke trap, zijn vriend. Dat is niet een trap. Straks verlof van die spoed. Maar zoals je ziet, de beste nog mannen. Zo. Dit is toch wel bizar. Ongeveer een jaar geleden is deze plaats ontzettend bekend geraakt door onze goede vriend de Valtex. Ondertussen hebben wij het hier een jaartje laten rusten. En hebben we besloten van dit als eerste aflevering voor het nieuwe jaar uit te zenden. Shit, jongen. Zijn dat mijnkarretjes? Dat zijn karretjes waar ze vroeger met de mijnen reden. Ja, van de sporen. Van de treinspoor, tramsporen.
Slagen ze, maat. Dat is echt ver, hè. Dat is echt ver, hè. Sta hier vol met MIVB, buurspoorwegenbus. Tijd van de MIVA. Wie dat de MIVA kent, dat is oud. Shit, ja. Kijk, ja, naar die modellen. Dat is echt crimineel dat dat hier gewoon staat weg te rotten, ja. Thuis. Hè? Geen bus. En dat beeld moet dat goed, dat beeld. Moet hij hier linker boven. Dat is een bus van de tek. Boem, tik, tik. Shit, ja. Kijk, oude kottekjes waar je ticketjes kan kopen. Ik kan er aan nemen dat deze bus een molenbeekje rijdt. Dat is toch wel te gek, hè. Zo bleef dat wordt gecrashed. €1 de liter. €1 de liter. Kijk, dat zijn allemaal van die bordjes, een voetje waar dat je een staaf in moet steken. Kijk, hè. Dat zijn van die dingen waar dat de uurroosters in zaten. De zeteltjes voor de bussen. Het is hier wel om te zeggen, van temperatuur lekker warm. Ja, het is hier aangenamer als buiten. Ah, ja. Lekker veel glentering. Kijk, die glinstertjes op de vloer. Dat is speciaal. Allemaal wel. Ik weet niet of je dat goed ziet op de camera. Heel de vloer glinstert hier. Allemaal van het glas dat hier ligt. Dus straks mijn voeten vegen. Ik denk dat we ons helemaal mee gaan afvegen, want heb je eigen al eens bekeken? Ja, ik moet zo de spoed binnen, maar ik moet zo de spoed binnen gaan. Dus. Daar is de politiewagen. Hey, man, hebben hier uren rondlopen voor deze te vinden. Dat is hier voor domme kwartiertje en we vinden al. Je moet de pipi in een potje doen. En deze wel. Police. Shit. De politiekate. Wat dan met de voetstappen gehoord. Ja, zie je dat? Dat druppels dat ik hoor. Ah, hier is de deur.
De politiekeet. Die stond vroeger op de Woodstock festivalletjes waar mijn ouders nog naartoe geweest zijn. Met één hand komt het toch nog door het hele land. Ding ding. Oh, waar is dat? Dat is weg. Ding, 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 ding. Oh, dat was het. Shit ja. Eén hand, hè. Check dat tramstel jongen. Ah, zo maar hier. Fantastisch. Dat is hier nog een Brussel. Hier, wat zit er op? De Javel. De Javel, Le Croix. Zie je? De Javel. Is dat niet een soort buurt, like de Badongi en allemaal shit? De Javel? Ja, ik denk dat wel, hè. Net wat je doet, dat wil zeggen reinigt alles. Javel Lacroix, dat zal gewoon over een bus Javel gaan. Ah, fuck you. Ding, ding, ding. Kom ja, wat ben. Ah, mijn moeder doet hier wel. Allee jong. Kijk. Hey, hier is de chauffeur nog hard. Die reclame hierop jong. Dat is zo vet. Hier een ticketje. Kijk jong, hier zit de chauffeur. Huh? Leffen. Proviant of zo. Proviant. Prevoyant of zo. Man. Kijk jongen, een uurrooster van 1967. Niet waar. Kijk. Hier. 4, 11, 67. Dat is een oude tram, ze man. Kijk Jan. Hiermee werd de snelheid geregeld. Hè. Die rol die werd verdraaid. En daardoor kwamen die contactjes anders geschakeld. En zo kunnen met veel vermogen traag vertrekken en met weinig vermogen snel rijden. Ik heb 5 jaar tramchauffeur geweest. Gewoon volle tractie of geen tractie. Punt. Nu met zo'n tram kun je gaan niet rijden, paas ik. Wat dat moet er een watman zijn. Hola, hier zeg ik eens Batman spelen. Ik was maar de simpele tramchauffeur van de lijn. Deze is de watman. Dat is nog een divisie hoger. Daar staat ook nog een scheen exemplaarke precies. En hier achter ook. De sporen, de Piense wissels, die. Bam. Oh, Zot, jongen. Kom, niet aan hier. Kom. nog eens evenveel. Maar je moet hier wel een masker opzetten. Je mag hier wel een beetje te proeven. Ten dek. Shit, ja. Jullie zijn er wel. Kijk, met dat dakje erop. Met behangpapier behangen, zeg. Dat waren de eerste cabines met airconditioning.
Van alles op de muren geschreven. Ik denk dat deze, Thomas, ik denk dat deze de ingang is, Ja. maar de tunnel als de poort. Ik denk het ook. Ik ga nog naar boven, daar is de poort. Zie, inderdaad, de poort is daar. Maar je moet een camera staan, hè, maat. Ja. Check eens mee. Hier is de binnenweg weer. Het is wel een start dat ze binnen gaan komen. Hè. Sowieso, want die hebben de sleutel. Hè. Hier de lijn. Bam. Binnenkort de big chauffeur hiervan. Ha ha. Honk, honk. Deze zijn de bus niet proper gehouden. Nee. Ziet dat sturen? Er staat een beetje schimmel op het stuur. Een klein beetje algen. Licht algen zeg ik niet. Hè. Hier hebben we nog met gereden, zo dus, hè. Met de die niet meer. Hier is de vleurbel, hè? Dat is een tek. Oh, camera. Kan dat? Camera boven die deur in de hoek. Stel ik eens terug. Stel ik eens terug of niet? Oké, we gaan zachtjes terug. Ik kan op de terugweg wat foto's pakken van alles. Ja, er is een camera gepasseerd in de hoek van de grote poort. In de hoek is een camera. Daar is een poort. De ene keer. Daar is een poort en daar in de hoek van boven hangt een camera. En aan de buitenkant hangt er ook al een camera. En volgens ons werkt die nog. Nee, hier niet, jong. Hier niet, jongen. Nu zijn we aan de andere kant van waar we binnengekomen zijn. Maar die tunnels zijn hier gigantisch groot, maat. Je kunt zien allemaal bussen van de tek. Bussen. Precies zo. Maar dat zijn allemaal dezelfde. Hè. Allemaal dezelfde van de tek. Allemaal. Ik denk dat dat de laatste zijn die erbij gekomen zijn. Hè. Behalve de voorste. Dat is een hele speciale nieuwe foto. Hoe lang is het hier? Ja, die moet niet hier. Die moet zien. Rechts zat. Rechts klaar. Hier, dat zijn de speciaaltjes. Ha. Wat een vette tram, jongen. Hier dat voorstel hier. Hier is die van Plekkendaal. Dat is van het huis. Dat is de schoolbus. Maar dit, jong. Shit, gast. Dat is een tram uit het Wilde Westen, jongen. Ja, echt hè. Dat is een treintoestel. Dat is geen tram, dat is een trein. En dit hier van voor. Super schoon stuk. Ha. Check het af. Zo vet. Hier vooraan staat een bus. Hier. Hiervoor stond een bus. Pronkstuk. Pronkstuk, hè. Wacht even.
Keertje, Zijn we er? zijn we rond, zeg. Ja, ik weet dat we niet allemaal. Oh, dat is verschieten, zeg. Gewoon stukjes, hè, deze. Shit dan. De mij moet er licht zijn, waarom? Licht hebben we ervan? Oh, fuck, gewoon licht. Mannetjes, koosbesten. Niet simpel. Amai. Kom on jongen, kom on. Wringen. Als er een voet uit, dan is het licht. Geen voet. Ja, Geen knie zetten, hè. Oké. Zo waar zijn we al, maar dan moeten we hier boven ook Hier nog. buiten. Hier boven moeten we ook nog buiten geraken. Hè. Ik eerst de man. Die rugzak en die weg, maar ik kan er een voet hierop zetten. Mensen, dit gaan we niet meer filmen. Ik kan er een voet hierop zetten. Dit was echt een topper aan. Echt mega spannend. We zien jullie in de volgende aflevering. Zeg maar. Right. Iemand naar boven? Het is 4:30. We zijn hier bij de spoed gevallen voor Mr. Tommy. Het verdikt.